dit is zeker een uniek exemplaar en ja, vandaar dat we met z'n allen de schouders eronder zetten om dat unieke exemplaar te behouden ja, voor de volgende generaties. Marjan, we staan hier in Retrangement. Wat is hier achter ons net gebeurd? Nou, er is heel wat gaande. We zijn drukdoende de molen met de restauratie bezig. En ja, goed, er is een klein kevertje ontdekt in de staak. En ja, dan moest de molen er toch af. Dus ze hebben ja, zojuist de kast de lucht ingehezen. En men probeert hem nu ja, netjes vlak ernaast te zetten. En dan is, ja, als alles gerepareerd is het riedeltje weer de andere kant op. De kast er weer op. Je had het net over die staak. Dat is dat rechte ding wat er straks ook nog uit moet en mee moet naar de molenmaker om nader onderzocht te worden. Ja, dat klopt. Dat gaan ze strakjes demonteren en dat wordt vervoerd. En ja, daar wordt er nader onderzoek gepleegd om te kijken wat er nodig is. Enig idee van hoe lang dat misschien kan gaan duren of staat daar geen tijdstip op? Nee, daar staat geen tijdstip op. Dat ligt eraan ja, of er wel of geen beestje wordt aangetroffen en hoeveel de schade is binnenin. We hebben natuurlijk maar een paar van dit soort standaardmolens in Zeeland. Dit is toch wel een uniek exemplaar? Ja, dit is zeker een uniek exemplaar en ja, vandaar dat we met z'n allen de schouders eronder zetten om dat unieke exemplaar te behouden ja, voor de volgende generaties. Dit is de enige standaardmolen in de gemeente Sluis, denk ik. Ja, want in Zeeland zijn ze ook vrij uniek, dus ja, daar moeten we trots op zijn.